Hier zien we een kleine lekkere, ja? Kijk, de ruggengraat. Oh ja. Misschien ja, kunnen we dat... Zo, je ziet echt die ruggengraat. Wurmen. Hoofd ligt hier beneden. Die ligt hier. Hier zie je inderdaad de rugwervel. Hier zie je de billetjes. Even voor jullie verbeelding. Dit is jouw buik. Hier ligt jouw rug. Hier ligt jouw hoofd. En hier ligt jouw billen. Dus die kleine ligt met zijn kopje nu beneden met zijn billetjes aan de bovenkant. Dus zijn billen die voel ik elke keer tegen mijn buik. Kan je horen fluiten? Dan, als je iets voelt beneden, dan zijn dat nu even zijn voeten. Ja. Nou, je ziet ook prachtig die rugwervel, zie je hier op het stuitje. Kijk altijd naar het velletje van de baby op zijn huid. Als de rugwervel zo mooi gesloten is. Je ziet het been en de voet. Het doekje. Hier zie je een mooi bordje van het bovenbeen. Dat is witte balkje. Ik voel het. Ja. Je ziet een beetje bij je navel, dan zie je zo'n beetje zwart. Hier zie je een handje. Ja. Oh ja. Het is een knuisje. Ja. Als je zo naast zit. Hier zie je de oogkastjes. Jeetje. Handje erboven. Oh, leuk. Zie je ook de navelstreng. Dat zijn die bubbeltjes die je hier zeg maar, tussen de ziet zweven. Als je benen hartje. Tegen elkaar aanvolgen. Je ziet hoe het hartje klopt. Oh ja, ja. Ja. Laat je ook zien. Dan gaat dat snel. Kijk naar dat snel. Maar is gevuld, dus dan wil zeggen dat de baby kan drinken, slikken, dan een mooie doorstroom. Dus dat zien we ook graag. En hier zag je ook een zwarte holte. Ja, precies. En dat is de blaas. Die zie je hier. Nou, als je een gevulde blaas ziet, dan weet je ook dat de baby niertjes heeft. Hier zie je mijn bovenarm met de schouder. Kijk je tegen de bovenarm aan, dit is de elleboog. Hier zie je het buikje in de lengte. Ik maak er zo'n dwarsdoorsnee van. Hier zie je mijn hart. Vier kamers. Ik heb weer een schop. Ik heb weer een schop. Hier kijk je recht boven op zijn dakje. Oh, recht boven. Je ziet prachtig de kleine hersentjes. Het lijkt een beetje op cijfer 8. Dat zijn kleine hersentjes. Gemiddeld, als ik alles gemeten heb, komt hij uit 20 weken en 4 dagen. Dan kom je dus gemiddeld uit 15 oktober. Het gewicht van de baby is nu zo'n beetje 350 gram, maar dat is heel mooi gemiddeld. Wat was je al uitgerekend? 15 oktober. Nou, mooi kan ik het niet meer. Even kijken of je bovenlipje kunnen zien. Dat je een beetje goed draait. Dat het bovenlip mooi gesloten is.
dat hij het handje mogen bewegen. Ja. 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 Krijg je nooit. Maar voor mij denk ik dat ik heel goed kunnen zien. Dan weet mijn moeder alles van. Ja. Hier zie je nog een voetje. Aan de onderkant. Voetzooltje. Hier, de onderkant van het voetje. Ja, verder qua foto's. Het is een beetje een drabber. Niet zo heel veel. Vorige keer was het heel druk, hè? Ja, ja perfect. Je was toch wel heel mooi. Hij is wel druk hoor, maar hij ligt met zijn gezichtje mee de andere kant op te kijken. Hij kijkt een beetje naar jou. Ja, we spreken ook uit echt wel. Kun je een mooie foto van jou maken dan deze? Oké, nou verder zit ik deze.